De trainersvisie. Bert, hoe lang van tevoren wist je dat je tegen een ander Groningen moest spelen dan wat de meeste clubs in de derde divisie gespeeld hebben? Nou, gevoelsmatig al heel ver van tevoren, als je het programma bekijkt natuurlijk. En dan kijk je vooral altijd wat het eerste team moet doen. Moet die s'avonds voetballen, avond ervoor. Dan weet je ongeveer wel wat je kan verwachten. En dus nu waren we wel redelijk voorbereid op het feit dat ze met een hele andere ploeg zouden starten. Nou, op een gegeven moment in de bus kwamen we erachter welke namen dat zouden zijn. Dus daar bereid je dan de groep in zekere zin op voor. Ja, is dan de voorbereiding ook werkelijk anders dan normaal? Nee, want het blijft nog steeds hoe je zelf in het veld staat en de keuze die je wil maken, dat blijft hetzelfde. Alleen, ja, je weet, je voelt al wel aan dat de beproeving natuurlijk heftiger wordt, omdat er staat meer kwaliteit in het veld. Dus dat betekent dat je eerst moet zorgen dat je in het duel kan komen, eerst in de wedstrijd kan groeien. Ja, en dat begint tegen zo'n goede ploeg vaak eerst met tegenhouden. Ik zag op Podium TV de eerste 20 minuten, ik was mijn drumstelletje aan het opbouwen, ik moest even spelen met de band, maar toen dacht ik al van, oh, wat is dit, we worden helemaal zoek gespeeld. Nou, we waren drukker met water trappelen dan met voetballen. Je zag ook in de samenvatting de eerste beelden gleed iedereen uit. Nou, dat was al een eerste vereiste dat je op de been bleef als speler. Maar ja, dan ook nog tegen die wendbare en slim lopende jongens. Veel energie zat erin. Ja, dat was gewoon erachteraan en we konden elkaar gewoon te weinig helpen. Dus Groningen sneed er eigenlijk veel te makkelijk doorheen. En dat was puur op basis van kwaliteit die zij hebben natuurlijk. En dat deden ze erg goed. Ja, we moeten eigenlijk in de wedstrijd komen door die uitval van Benjamin om op 0-1 te komen. Dan ga je er weer een beetje in geloven, worden zij nerveus, maar helaas zat dat er ook niet in. Wat is het toch een doodzonde dat je dan als trouwe supporter die elke uitwedstrijd meegaat en dan rij je dat hele end naar bijna Scandinavië. En dan moet je ook nog weer een keer terug en dan moet je tegen zo'n ploeg spelen. Herenakkoord, kunnen we dat niet uit het woordenboek gaan schrappen? Want dat betekent gewoon helemaal niks meer, Bert. Nou, ik ken de inhoud ook niet van het herenakkoord. Wat ik wel weet is dat FC Groningen zich keurig aan de regels heeft gehouden. En dat wij de pech hebben dat in dit weekend het eerste niet speelde. En zij kunnen gebruik maken van die spelers. Dat hebben ze gedaan. Die weken daarvoor of maanden ervoor is dat nooit gebeurd. Nu hadden ze de omstandigheid dat DVS komt op bezoek. Nou, dat betekent voor hun meer en meer weerstand. Veel beter voor hun opleiding. Dus vanuit FC Groningen snap ik het. Voor de competitie is het voor ons heel vervelend natuurlijk. Want deze drie punten moeten we ergens weer terug gaan halen. Maar ik moet ook eerlijk zeggen dat wij ook niet onze beste dag hadden, hoor. Dus het is ook niet zo dat Groningen 90 minuten lang de pannen van het dak speelde. Maar we konden ons ritme niet vinden. We waren druk met verdedigen en dat kostte zoveel kracht dat we niet lekker aan voetballen toekwamen. Maar dit is hoe het is gegaan en daar moet je ook verder niet over zeuren, vind ik. Omdat misschien dat je aan het einde van het seizoen het geluk treft. Dat je tegen allemaal B-junioren staat bij hun, dat weet je ook niet. Dus je moet je verlies nu nemen en dat doet pijn, want het voelt een beetje oneerlijk. Gaan ze de komende maanden door met dit team op deze manier, ja, dan is het weer wat eerlijker. Ik merk dat je het inderdaad veel liever over het spel wilde houden. Daar reageerde je naar mij toe ook al op in je app. En dat snap ik natuurlijk als trainer zijnde. Maar wat ging er dan? Ja, je zei net al van we waren heel druk met verdedigen. Maar ja, hoe hadden we dat anders kunnen oplossen, Bert? Nou, bijna niet. Kijk, we zijn het ook niet gewend om zo onder druk gezet te worden en ook heel lang onder druk gezet te worden. Meestal is dat heel eventjes en dan kun je er weer onderuit voetballen. Nou, dat lukte gewoon niet. We gingen druk zetten waar het niet moest. We lieten spelers in onze rug verdwijnen, terwijl we eigenlijk hadden moeten volgen. Allemaal elementen die wel doorgesproken waren, maar je moet het ook maar zien op dat moment en je moet ook maar de energie hebben. Dus daar zat vooral de pijn. De pijn zat hem er ook in, dus dat kost je zoveel energie om te verdedigen dat we niet lekker aan voetballen toe kwamen. Groningen hoefde bijna geen keuzes te maken. We speelden veel te snel diep op Berry, wat ik ook weer begrijp, omdat daar ook wel wat succes te halen viel. Dus daar zat vooral in de eerste helft het probleem. En verder hebben we natuurlijk, we hebben allemaal afstandsschoten tegen gehad, maar hoe de doelpunten erin gingen, dat was ook te makkelijk. Dus dat wat persoonlijke fouten en zelf niet de beste wedstrijd spelen en vervolgens verlies je 4-0. Gingen die spelers van FC Groningen, met name die A-selectiespelers, niet volledig uit hun dak met deze fantastische overwinning in de derde divisie? Nou, dat vond ik dan toch wel weer mooi om te zien. Dat die jongens met elkaar echt wel er wat van wouden maken. En je ziet heel veel spirit in die groep. En dat is niet bij alle jong BVO-teams zo. Maar ik zag wel de mensen langs de kant, de beleidsmakers, die hadden het erg naar hun zin. Dus die hebben natuurlijk ook een ander belang. Die denken natuurlijk ook, ja, jongens, Groningen moet in deze derde divisie blijven. En dat ging niet goed met ze. Dus die keken erg opgelucht en erg blij. Dus koper lolly en gaat vieren, zeg ik dan.
Toch heb ik gehoord dat papa van der Looy hier ook niet echt heel blij mee was. En dat hij de DVS ook wel snapt. Ja, maar weet je, dat is allemaal een beetje hypocriet. Kijk, Danny Buijs komt uit het amateurvoetbal, heeft het met de Kozakkenboys meegemaakt. Ron Jans komt bij ACV vandaan. Maar op dat moment hebben ze een andere pet op en hebben ze maar één belang. En dat is hun eigen belang. En dat er dan een amateurclubje uit Ermelo moeilijk doet, ja, dat nemen ze voor lief. Weet je. Dat weten ze ook na een paar dagen, waait dat weer over. En, dus ik, ja, het was lastig. In de terugreis in de bus voelde het echt als oneerlijk. Maar ja, weet je, dit is gewoon sport. En dan moeten wij maar laten zien, als we in die tweede divisie willen komen, krijg je ook dit soort weerstand. Dus zo werkt het gewoon. Precies, zo is het. En nu dan de wedstrijd tegen Eemdijk. Vorige wedstrijd 0-9. Ja, maar ik heb nieuws voor je. Dat gaat deze zaterdag niet gebeuren. In ieder geval geen 0-9 en ook niet 9-0. Nee, Eemdijk heeft een bijna andere ploeg, zeg maar. Alle jongens die toen wat geblesseerd waren, zijn allemaal weer terug. Ze hebben wat jongens erbij gekregen nu. Dus wil ik zijn. Eemdijk gaat het niet nog een keer laten gebeuren. Nee, en dan maar hopen dat degene die de winnende treffen maakt, op de schouders in het clubhuis gaan komen. Waar Mark Tucker en Egbert Dijkhuis voor een enorme show gaan zorgen. Ja, nou, hoe het ook bij ons afloopt, daar zijn beide heren altijd wel erg gedreven in natuurlijk. Maar laten we hopen dat wij ook onderdeel van het feestje mogen zijn. Dat we met winst de kantine in kunnen komen en dat we die cd een prachtig welkom mogen geven. Barry Powell gewoon op de schouders en jij op de schouders van de DVS TV, jongens. Spreken we dat af? Ja, maar dan hebben ze wel fysiotherapie nodig die week erop. Dat zou ik ze niet aan willen doen. Maar goed, we kunnen het proberen. Hè? Ja, is goed. Spreken we af.